Ja, goed zo. Nou, kijk of Sarah er ook bij kan al. Goed zo. Oh, gaat de ballon weer weg, Sarah? Nou, Sarah. Ja, dat zijn echt een boer. Hoorde je dat? Dat is vader een hele grote boer. Nou, echt wel. Ja, ik ruik het. Oh, nou, kijk eens, deze. Oh, Sarah, dat is kapot. Sarah! Dat wil niet in. Nee, maar dat gaat ook niet kapot.